is een vreun, als het alleen een mooie momenten deelst. Hoe is het maar die avond, hè? Nou ja, ik bedoel, het is fantastisch dat ze won had, want het is hartstikke goed. Maar ik baal natuurlijk ontzettend. Ja. Je bent er gewoon heel dichtbij. Het is mooi in tweede plak, maar ik ga voor het eerste. Ja. Now, will the Bashkort jury member please come up? Khairli Kies, good evening everybody. Ik zeg een stukje van mijzelf zien die. And that means the winner of Leeds International 2017 are the Sami people. Muziek is net een wedstrijd, het is een smaak en dan is het maar correct wat de jury wil. Zo is het. Het is net een goed of een fout, denk ik. En ja, jammer. Maar ja, het is wat het is. Wat vond je van de winnares? Ja, goed. Yes,